Voor eerst dank aan de jury gaan we de uitreiking van de West-Georgia Silver Bowl. We are continuing with the prestigious Silver Bowl. Gaan we uitnodigen om naar voren te komen. En de delegatie binnenkort. A big group of people coming in, the ribbon ladies in the traditional Frisian outfits. Zij het op zondag een speciaal moment, een special moment. Silver Bowl uitreiking. And the Silver Bowl is going to be given by Mechteld van der Kooi. She is a board member of the Frisian driving horses. Is een moment om terug te kijken. En als Vereniging Friese Tuigpaard organiseren wij altijd het kampioenschap voor de dekhengsten, voor de sjees. Every year we organize a championship for Frisian horses in front of the Frisian Chase. But we had a very, very special year. And not everybody will remember, but there's a lot of history. 1955 until 55. And the KFPS organized the ring competitions. En toen is het afgescheiden en is de Vereniging Friese Tuigpaard. And then KFPS and the harness part split up. Vieren wij dat het 70 jaar lang is. And last year that was 70 years ago. En we hebben het hele jaar feest gevierd, allemaal speciale evenementen gehouden, We had uitgereikt. a lot of prize givings last year. Dat is zo duidelijk geworden afgelopen jaar. We hebben jonge mensen die beginnen. And it's so nice to see that there are so many young people starting with driving and show driving. En we hadden in 2024 hadden wij 1200 starts over het hele jaar. And I'm proud to say that we had over 200 starting listings last year. And then we're continuing and we are moving up to 1700. That's a lot of people more joining this lovely sport. And we are going to give the Silver Bowl to the best stallion. Last year it was Gosse, and then we had Jurre, we also had Nana and Rommert. It's a very big list. And then Eise, 4 times winner. And then a little bit further back, Tjarda and Torben as well. And this year, the Silver Bowl will go to Matties 504. Winner of the Silver Bowl 2026, Matties 504. Jasper stelde perfect aan u voor. Moeder eens aan. Matties 504. Iedereen was is dat. And put your hands together for this wonderful horse in front of the Frisian Chase. De achterhand van de zoon van Norbert 444. De Manny van 4411. De controleurs van Derksen. En de zit van de Roes van Maanden. Jasper gaat rechts opstellen. Gaan we zo dadelijk de Silver Bowl uitreiken. And we are going to do the prize giving of the Silver Bowl together with Mechteld van der Kooi and the board members of Young KFPS, Sophie Leermans and Wim Bak, a board member of the KFPS.
Matisse, Bergdorf, dames en heren, snel de show hier in dezelfde hal in oktober. Het Indo-Friesland. Een kampioenschap Friese hengsten worden Sjeesweg verreden. Daar is het gezelschap onder leiding van Wechtel van de Kooi. Voorzitter van de Vereniging Friese Tuigpaard met gelukwensen voor Jasper van Maanden en de fantastische Matties bij 04. De fokker Sandekse er even bij. Moeders van Maanden, jullie van Maanden met z'n allen hier aanwezig. Al die dagen hier in dit moment uit te raken mee. Mooi. Zo loopt namens het bestuur, Joepka, FBS, vertegenwoordiger Sophie Nederlands. Kampioen stapelhengsten voor de Chase. Hier guldig met de Silver Bowl. Matisse Beck 04. Drievoudig kampioen Norbert 4 de vader, moeder Winsterhaan, sterkbeen van 1411. Standekse Oosthout de Fokker. De woest van Maanden even met z'n 8 Durmanies bij 04. Prachtig plaatje. Dit zijn van die momenten die als eigenaar van hengst absoluut nooit vergeet. Silver Bowl, aangeboden door de Wikipedia uit Canada. Gelukkig met het zelf en weer. En dan denk ik dat Matisse, meneer Mechtelt, mee gaat rijden op de Zeestaatse Jasper. Dat we Matisse nog een keer in actie gaan zien. Dit is de kampioen dekhengsten voor de Zees. Hier guldig met de Silver Bowl. De Silver Bowl gaat mee. Nu is het plaatje compleet en maken we er nog één keer met z'n allen een geweldig feest van. Zo nog één keer aan het staan, dames en heren. Voor de kampioen dekhengsten voor de Chase. De winnaar van de Silver Bowl. Matisse Beck 04. Leeuwarden. And a standing ovation here for Matisse 504. Winning the Silver Bowl, prestigious prize offered by the Witteveen family from Canada. Beautiful to watch. Dames en heren, dit was echt een heel mooi moment. Silver Bowl. This was